groene fles. Een lange, magere man. Lichtblauwe ogen. Een bril. Een groene mantel. En een ontevreden blik op zijn gezicht. Koning Tapsjelim. Koning Tapsjelim woonde in het Midden-Oosten in het oude Perzië. Koning Tapsjelim was wreed. Hebzuchtig. Gevreesd. En hij kon absoluut niet tegen kritiek. Majesteit, dat doet u verkeerd. Dat was levensgevaar. Of je kwam terecht in de gevangenis. Of je hoofd ging eraf. Maar het kon nog erger. De groene fles. Nog nooit was er iemand levend uit de groene fles gekomen. Iedereen. Iedereen was bang voor de koning. De koning was ook bang. Bang dat iemand hem zou vermoorden. Hij vertrouwde niemand. Zelfs als de kok hem een verrukkelijke maaltijd voorzette, kon het gebeuren dat de koning bulderde: dat eten is bedorven. Stop die kerel in de gevangenis. Al zijn personeel was doodsbang. Want vroeg of laat belanden ze allemaal in de gevangenis. Of nog erger. Allemaal? Nee, niet allemaal. Eentje wist er steeds te ontkomen. Een klein en sluw mannetje. Slimensky. Majesteit, majesteit, kan ik iets voor u doen? Kippertje, tataatje, vette kokkoe? Nee, Slimensky. Ik heb geen trek. Deze Slimensky was de belangrijkste raadgever van de koning. De koning was niet getrouwd. Zelfs de liefste vrouw kon hij niet vertrouwen. 'S Nachts durfde hij zelfs geen oog dicht te doen, bang dat iemand zijn kamer zou binnensluipen. Al 13 jaar had de koning niet geslapen. Ja, een beetje uitrusten. Maar slapen? Nee. En zoals iedere nacht loopt de koning een trap op. En nog één. Hij komt dan in een nog grotere zaal met een glazen koepel. Het is net of je in een fles staat en naar buiten kijkt. Het meest bijzondere aan deze zaal zijn de 13 sterrenkijkers in het rond. Gericht op alle hoeken van het heelal. Het kijken naar de sterren geeft de koning rust. Maar deze nacht zal anders zijn. De koning kijkt door de eerste sterrenkijker. Door de tweede. Door de derde. En zo gaat hij verder tot de 12e sterrenkijker. Hij wil al weglopen. Maar hij bedenkt zich. Nooit kijkt de koning door de 13e sterrenkijker. Vannacht doet hij dat wel. Een heldere ster. Die heb ik nog nooit eerder gezien. Dat moet iets betekenen. Maar wat